We zijn hier bij de opening van het tuintje van het Community Art Project en we gaan een kijkje nemen. Dames en heren, heel hartelijk welkom. Ik ben blij dat u in deze getalen langskomt om dit kleine, bescheiden, maar toch leuke moment even met elkaar mee te maken. Een bijzondere tuin verdient een bijzondere naam. Omdat het een openbare tuin is, hebben we een prijsvraag voor een passende naam gemeentebreed uitgezet. Hierop zijn verschillende reacties binnengekomen en de een was nog leuker dan de ander, maar er was er één bij die direct opviel in positieve zin. Dat is de winnende naam geworden en de bedenker daarvan is mevrouw Mirjam Kestelo en ik wil vragen of ze even hierbij komt. Dan mag ik u vragen om het doek te verwijderen samen met mij en de naam te onthullen. Ja! Wat vinden jullie van het eindresultaat? Ik vind het op zich wel goed gelukt. Ik was er heel tevreden mee. Ik ben zeer verrast. Staan er nog meer projecten op de planning? Ja, Dat tunneltje, dan de rotondes. De fietstunnel tussen Zuid-Zand en Oostburg. Vinden jullie het een goed concept? best wel. Ja, want het is leuk. Ja, zeker. Denk je dat het jongeren aanspreekt? Ja, omdat het leuk is. Ja. Ik denk niet dat het niet echt leeftijdgebonden is of zo. Ik denk dat het gewoon wel voor iedereen wel is, zeg maar. Waarom is deze tuin opgericht? Waarom dit tuintje is opgericht? De gemeente heeft 2 pandjes gesloopt die echt slecht waren. Dus toen was er een leeg gat. En een leeg gat in Oostburg is echt heel erg lelijk. Dus toen heeft de gemeente bedacht samen met een student van Edu Delta van gewoon misschien een leuk groen perkje. En na de hand ben ik erbij gekomen om dat groen perkje aan te kleden met leuke banners met kleuren. Waarvoor is het Community Art Project? Het Community Art Project dat is ontstaan. Ik werd een keer wakker en ik dacht van goh, de fietstunnel tussen Zuid-Zand en Oostburg en allerlei muren en andere lege plekken in de gemeente Sluis. Dat is zo jammer dat dat leeg is. En een hoop jongeren vinden dat er weinig te doen is. Dus ik dacht waarom kunnen we niet echt een Randstad-ding verplaatsen naar West-Zeeuws-Vlaanderen. En toen begon ik met de tunnel, die tunnelidee om de fietstunnel helemaal te beschilderen. Maar dat is erg groot, dus ik dacht laat ik nou klein beginnen met kleinere muurschilderingen zoals nu in het perkje. Wat vind je van het eindresultaat? Ik vind het echt superleuk. Ik moet wel zeggen, het is nog niet 100% klaar. Dat hart wat er hangt, ik noem het smeltend hart, maar dat is Mr. Toast, geloof ik. En dat hart dat drupt. Dus ik zal die verf echt nog buiten de banner echt naar de grond laten druppen. Maar het is gewoon zulk slecht weer geweest. Ik kon het nog niet afschilderen. En als het mooi weer was, waren de jongeren er niet. Dus het was weer door de week dat ze op school zaten. Dus dat gaat nog in de toekomst, hopelijk in de nabije toekomst gebeuren. Staan er nog meer projecten op de planning? Oh, absoluut. De tunnel die ik net al noemde. We gaan komende zaterdag ga ik beginnen met de deelnemers om de expositie over de tunnel in te richten in de Hoekzak. Dan een week lang heeft iedereen binnen de gemeente het recht om daar naar binnen te gaan. En die mag dan een keuze maken tussen de ontwerpen die de deelnemers hebben gemaakt, samen met kunstenaar Willem Beer. En daaruit komt dan een soort jury-achtig element komt eruit van nou die wel en die niet. En degene die het leukst gevonden worden, die gaan we dus daadwerkelijk schilderen in de tunnel. En dat is in de eerste week van juli dat we ze echt gaan schilderen. En dan komt nog meer het Community Art Project. Community is gemeenschap. Dus we proberen dan wel dat met de gemeenschap, met alle inwoners van Zuid-Zand, Katzand, Oostburg, want dat is eigenlijk de groep die het meest door die tunnel heen gaat, dat die allemaal komen schilderen.